Jij eerst. Kunnen we plassen? Nee. Nee. Pak je hier op en dan is het klaar. Dan kun je papa en mama bellen. Dat je in de hoofd op zit op de duur. Yes, leuk dat je kijkt naar een nieuwe video van de Gierige Gasten. Mijn naam is Niels. En ik ben Martijn. Ja, we hebben natuurlijk al een paar festivals gepakt deze zomer. Maar wij dachten, we kunnen deze zomer niet afsluiten zonder het enige echte Mysteryland. Ja, Mysteryland is een van de grootste festivals in Nederland. Sterker nog, het is al binnen handbereik voor ons. We staan aan de andere kant van het water. Daar is Mysteryland. Ja. We hebben een heel leuk plan bedacht, toch? Klopt. Ja, we hebben een bootje. En je denkt natuurlijk, ja, je valt heel erg op een open water met zo'n bootje. Dus we dachten, dan moeten we onszelf voordoen als vissers. Want vissers horen natuurlijk op het water. En als zij doorhebben van, oh, dat zijn twee vissers, die komen toch niet om binnen te breken. Dan pakken wij onze kans en dan sneaken we naar binnen. Ja, er is alleen één probleem. Ja, wij zijn geen vissers. Wij zijn geen vissers. Staat je wel, hoor. jouw pomp ook. Hoezo hebben we twee keer een draad? Ja, weet ik ook niet. Ik denk oprecht dat je hebt sowieso deze dobber nodig. Oh, wacht. Nee, dit is natuurlijk het draad dat in het water gaat, of niet? Ja, ik heb eerlijk gezegd nog nooit gevist, Niels. Eén keer, toen was ik zes en ik ben precies alles vergeten. kijk, hier even wat. Kijk, dit is het haakje. Ja. Hier, daarmee vang je hem. Dit is je dobber. Ja. En die moet dan weer aan dat draadje. Oh, kijk eens. Kom op. Oh. Kijk. Ik zie het wel echt gebeuren dat we de overkant niet gaan halen. Dus dit is vraag een probleem met jou. Oh, ja, nee, dit begint lekker. We hebben net even zitten kijken naar het water. En er vaart wel een rode patrouilleboot continu heen en weer. Ja, daar bij dat, ja, als je die bocht voorbij bent, dan krijg je te maken met de patrouilleboot. Maar goed, die komen op ons af. Uiteraard. Ja. En dan moeten wij ons dus voordoen als echte vissers. En dan moeten zij dat geloven. Ja. En als ze ons geloven, dan kunnen we waarschijnlijk gewoon ons ding doen. Ja. Dus we moeten gaan geloofwaardig over. Ja, oké. Nou, succes. Ja, dat zijn we toch ook wel. Ja. Oké, zullen we het gaan proberen? We zien het wel. Het is gewoon op de Bonnefoy. Hoop voor de best. Save voor de last. Oké, gaan we hier te water? Nee, daar. Daar? Zo. Dikke memmee. Ze staat hier, hè? Oké, daar gaan we. 3. Kijken. Geef eens een duw. Oh, die hengel moet nog, hè? Ja, grap. Hoe ga ik er nu in dan? Ja, gewoon erin springen. En dan varen we niet. Hoppakee. Yes. Top, dankjewel. Je bent held. Yes. Patrouilleboot, daar maak ik me grootste zorgen om. Ja. Er is er maar eentje, zo te zien, hè? Ja. Hier vallen we niet op. Maar zodra we daar in de buurt komen... Ja, de laatste 300 meter alleen wel. De laatste 300 meter wordt het heel goed acteren, jongen. Huh? Ja, die staat wel heel duidelijk security. Ja. Niet ook een portofoon. Oké, misschien moet ik nu even gaan doen als ik aan het vissen ben? Ja, vissen. Zo. Dit is echt... Heel zielig. Volgens mij heb ik wat. Ja? Wat goed. Ja! Oké, er komt niet. Ik heb patrouilleboot, komt nu op ons af. Ja. Die kant? Oké. Maar hier zijn we oké, toch? Hier zijn we oké, toch? Iets terug. Oké. Met open water hebben we wel het meeste kans, namelijk. Oké. Ze houden ons wel heel erg in de gaten. Ja. Goed, we zijn rondjes aan het varen. Ja, omdat jij die cup hengel weer vanuit. Zo zeg. Daar lopen mensen gewoon op het festivalterrein. Ja. Ik wil niet heel veel zeggen, hè? Ja, daar komen. Ja, dan zijn we binnen. We gaan kamikaze. Kamikaze? Gast, we komen niet eens vooruit. Jezus Christus, ze hebben een hele politiestation daar gebouwd. Ja, hoe ziek ballen heb je? Gewoon daar nu heen gaan. Nu is er niemand. We gaan er gewoon daar het steigertje op. En we lopen gewoon weg. En als we ons worden aangehouden zeggen, joh ja, we moeten even pissen, kan dat hier ergens? Ja, precies. Dan zullen we hier de kinderen niet aanvaarden. Ja, dat is
We mogen niet voorbij de steiger, hè? Jij eerst? Oh ja. Wil je hem plassen? Nee. Kunnen we plassen? Nee. Nee? Ik kan je niet aanleggen, man. Oké. Okay. Ja, ga ik niet nog een keer doen. Oh. Au. Pak je hierop en dan is het klaar. Dan kun je papa en mama bellen dat je in hoofddoek zit op het bureau. Dus ga maar heel snel terug. Hoofddoek. Oké, ja, dit ging best wel fout. Dat ging heel fout. Wallo, besef hoe snel die twee chicks... Hier, daar gaan ze weer. Ja. Maar ik keek één keer links, toen stonden ze aan de kant. Ik sta op de kade, kijk weer links en ze staan naast me. Dat is gewoon eng. Oké, Nelis. Yo. Zo'n bootje schijnt toch wat lastiger zijn dan we dachten. Ja, dat is leuk geprobeerd, slechte uitvoering. Ja. Geven we op? Nee! Zullen we gewoon heel ouderwets over hekken gaan springen? Tuurlijk. Nu wil ik godverdomme naar Mysteryland ook. Ja, toch? Ja. Hé, hey, kijk wie het eerst binnen is. Oh! Hier. Als je hier eroverheen klimt, gast, dan kom je in de bosjes terecht. Ja. Je bent in ieder geval op het terrein. Is hier helemaal niks? Ja, wil je hier erin? Ja, in ieder geval. Je bent in ieder geval op een schut. Hoe kom je hier overheen? Ja, klimmen. Ja, hoe? Hier, zal ik eens proberen? Best wat. Hoe hoog het is. Oké, dit valt wel heel erg op dit. Oké. Brandnetels. Fuck it. Ah, diefjes. Ah. Ah. Ja, we moeten hier langs. Het festival is daar. Hoe de fuck komen we daar dan? Ja, langs het water lopen. Okay. Gozer, hoe de fuck ga je overheen komen? Ja. Ja, hier man. Je kan daar onderdoor. Je kan hier sowieso onderdoor, pik. Hier gewoon mensen lopen. Oké, hierin. Die zijn er al, pik. Gelijk meelopen. Ja, ja. Die twee, één, we hebben gewoon gepist. Oh. Goed, we zijn er. Lekker big. Lekker big. Party, party! Marty. Hey, Niels. Het is wederom gelukt. Leuk feestje, man. Hé, hey, was gezellig. Gratis. Wij gaan nog even... Gratis? Ja. Anyway, wij gaan nog even door. Bedankt voor het kijken. Volgende week zijn we er gewoon weer bij. De Gierigstreek donderdag anti-bucketlist. Ja. En, wil je weten wie de lul is? Kijk dan onder dat. Martijn is de lul. Dag.